Schiphol verwelkomde in 2012 een record aantal passagiers, 51 miljoen. Schiphol-directeur Jos Nijhuis maakte deze voorlopige vervoerscijfers op 7 januari bekend tijdens de nieuwjaarsreceptie. Het aantal passagiers is hiermee 2,6% gestegen ten opzichte van 2011. Het aantal vliegbewegingen steeg licht met 0,8% naar ruim 423.000. Vracht daalde met 3% en kwam uit op 1,5 miljoen ton. Het aantal directe bestemmingen is toegenomen van 314 naar 317. Wat is de verwachting voor komend jaar? Kijk morgen naar Schiphol TV voor een vooruitblik op Schiphol in 2013.